Nou, Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Ja, toga De dus. wilde beesten. Kom uit je zwembadje drinken. Qua beweging zijn we ook een beetje op fundering. Beste kijkers, leuk dat jullie weer kijken naar Aan Tafel Bij. En onze tafel die staat deze keer bij Gran Café El Molino in Schoondijk, waarvoor dank natuurlijk. En ik heb hier twee gasten aan tafel die zingen wanneer ze maar kunnen. Onder de douche en in de keuken en op de wc en tijdens alle verjaardagen als ze maar de kans krijgen. Maar ze zingen ook regelmatig op de Zeeuwse podia. Ze zingen al meer dan 25 jaar een potje eigenwijs. Welkom, Marie Lenze, ik zei het goed in één keer, hè? Ja, prima. Marie Lenze en JP van Haastrecht. Jullie zitten alle twee in het bestuur van Popcorn Eigenwijs? Ik zit in het bestuur. Jij zit ja. in het bestuur Ja. en jij bent Ik ben bariton en ik zit in de muziekcommissie. in de muziekcommissie. Goed. Nou, laten we daar allemaal mee beginnen. Muziekcommissie. Wat doet die dan? Nou ja, wij hebben de leuke taak om te kijken wat leuke liedjes zouden zijn voor het koor. En dat is altijd trial and error. Vaak is het leuk, soms sla je wel eens een plank mis. Wat was de laatste keer dat jullie een nummer voorstelden waarvan iedereen dacht van... mijn Dat was God. vorige week. Oh. Vertel. Dat was een nummer van de B-52's, Love Shack. Oeh, leuk. Dat is een heel erg leuk nummer, maar te onbekend voor veel leden van ons koor. En het is ook best wel een lastige partij. Vooral de lage partij is een gesproken stem, zeg maar. En dat is best lastig om dat met een koor te doen. Oké. Dus dat was... maar dan is het... ja, En welk even- nummer kwam er wel doorheen? Oh, wat gingen we daarna doen? Dat was een nummer van Queen, toch? Ja, Somebody to Love. Somebody to Love. Oh ja, Ja. dat kun je, dat is, dat Ja, we moesten dat dan hoor gelijk ik, zeg ja, maar. Vrede stichten, dus hebben we Somebody to Love genomen. Ja, nee, dat past er dan helemaal bij. Ja. Hey, voordat we verder gaan, wat maakt zingen nou zo leuk? Want jullie zitten in een koor, dat doe je niet voor niks. Wat is de fun van dat zingen? Heerlijk is het. Ja, vertel. Ja, ik weet niet. Ja, samen zingen dan vooral. Zeker, Je kunt zo- onder de douche zingen, Ja, doe ik nee, ook, dan maar... moet je mij niet horen. Nee, nee. Nee, het is gewoon, alles komt los, zeg maar. Het is heerlijk. Het is gewoon goed voor de mens, hoor ik je dat Ja, eigenlijk zeggen? zeker. Ja, zeker. Als je, zeg maar, 's avonds geen zin hebt of zo, denk ik, maar je komt thuis en het is gewoon, alles is open. Ja. Ja, iedere keer weer een feestje als je gaat repeteren. Ja. Moet ik het zo zien, Ja. JP? Ja, nou, en het mooiste is eigenlijk, ik heb zelf altijd in bandjes gespeeld en ik kom uit een heel ander genre. Ik speelde vroeger rock en metal. En ik vond het, ik kreeg reuma en ik kon zelf geen instrument meer spelen. En toen dacht ik bij mezelf, wat mis ik nou het meest aan geen muziek meer maken? Dat is het samen muziek spelen. maken. En nou ja, 2 jaar geleden, bijna op de kop af, gingen we eens een keer kijken bij Popcorn Eigenwijs. En ja, het is alsof je een warm bad hebt, zeg maar. Het is ongelooflijk hoe groot de saamhorigheid is en hoe belangstellend mensen zijn, zonder opdringerig te zijn. Maar gewoon een heel fijn, warm nest eigenlijk. En Dus, ervaar jij het ook dat dat echt zo... Ook dat zingen zelf, zeg maar? Oh ja, dat je absoluut. dat gewoon goed doet? Absoluut, dat is erg goed voor je gezondheid, zingen. Goh, een soort therapie. Ja, Zou eigenlijk iedereen moeten doen. ja zou Ja. meer mensen Ja. moeten Dat doen. zouden meer mensen moeten doen. Maar er zijn ook wel mensen met een zangverbod, hoor. Ja? Die zijn er ook. Hè. Als ze echt vals gaan zingen, dan... Oké. Ja, alright. Ja, je moet toch wel een beetje kunnen zingen, dat bedoel je. Nou ja, het toongevoel is wel heel fijn. Ja. Ja, dat scheelt een hoop als je zingt. Het is bij jullie niet, zeg maar, een niveautje karaoke wat je gemiddeld hoort. Ik mag hopen dat we dat ruimschoots ontstijgen, ja. Oké, Ja. mooi. Nou, ik begrijp dat jullie er nog niet bij waren toen de Dat eerste klopt. versie van Eigenwijs, toen heette het nog All Styles, Ja. opgericht is. Jullie zijn er wat korter bij, hè? Ja. Weten jullie wel een beetje hoe het koor zich ontwikkeld heeft in de loop van de tijd? Of, We hebben zelfs meer dan 50 leden gehad. Dat was zeg maar voor corona. Dat was echt een dat was het behoorlijk groot hoogtepunt, koor. zeg maar. Ja. En toen met corona is het gestopt. En daar hielden de helft over. Er zijn er maar 25 overgehouden. Dat is waar jullie nu op zitten? Op Nee, 25? we zitten nu weer op 40, ruim 40 zitten we. Ja. Oh, dus oké, het is niet zo dat dat We houden wat open structureel avonden naar houden we beneden- en dan kunnen mensen komen luisteren. En dan, dan kan je blijven hangen. Er wordt gekeken hoe je een beetje zingt. Er wordt een beetje gekeken of je een beetje op toon kan zingen. En dan,
ik meen na een aantal weken. 6 weken. 6 trouwens, was weken, het volgens dan mij, hè? als het gaat en we zijn aan beide kanten tevreden, dan word je officieel lid. Dus als je door de ballotage komt, Ja, dan... ja. Nou, dat is vrij eenvoudig. Ja. Dat is echt vrij eenvoudig. Nee, maar goed, dat op toon zingen, ik snap dat Ja. dat wel Ja, van Dat is wel belang belangrijk, Ja. maar qua mensen komen we er allemaal wel doorheen. Ja, het moet klikken. Ja. Maar dat, Ja. je merkt wel dat het een mooie krachten losmaakt bij mensen Oké. in dat koor. Zingen verenigd natuurlijk. Ja. Je komt Ja, er niet voor absoluut. niks op af. Ja. Ja, ik zeg het vaker, er wordt vaak op dit moment gekeken in de maatschappij wat ons scheidt. Maar verbinden is veel belangrijker. Ja. Zijn er nou ook nog mensen dat jullie weten die ooit bij All Stars zijn begonnen, die nu nog in jullie koor Zeker. zitten? 2 stuks. 2 stuks Twee. nog, hè? 2 Oké. stuks die vanaf het begin ervan en die nu nog steeds in het koor Anneke en Maya, ja. 27 jaar. Oké, Ja. dat zijn de echte Ja. diehards. Ja. zullen we Ja, maar zeggen. ja. Nou ja, Wat is een beetje de gemiddelde leeftijd van jullie koor? dat is een goede vraag. Tussen 50 en 80, denk ik. Nee, ja, gemiddeld Ja. zit je zeg maar rond 65. Oké, dat is Ja, een gemiddelde gemiddeld, leeftijd. ja. Gemiddeld, Ja, maar dat varieert dus van 50 tot... Ja, we Ja. hebben 2 mensen erbij die gaan zo zachtjes aan richting de 80. maar maar wel dat zijn goed bij stem? nog goed bij stem en vooral heel vitaal. Heel vitaal. Dus dat zeker. Mhm. Maar dat merk je wel. Zingen houdt ook jong. Dat is als je naar ons koor kijkt en je kijkt naar de oudere garde, dan denk je stuk voor stuk van nou, die kunnen allemaal veel jonger door. Nog een effect van dat zingen. Hè? Ja, ja. Het is- Blijkbaar, ja. Als je een Geweldig. jongenskuur wil, gewoon gaan zingen. Nou, Maar er zijn er ook mensen die onder de 50 zijn. Hè? Ja. Ja, die zijn Ja. er ook, ja. Ja. Nou las ik op jullie site, want we hadden net over de muziekcommissie, dat jullie elk jaar een aantal nummers kiezen hè, om bij het repertoire te doen. Ja. Vallen er ook wel eens nummers af? Gelukkig wel. Ja. Oké, want hoeveel nummers hebben jullie nu in het repertoire? Oh, ik denk dat we toch wel ruim 20, 25 Ja. liedjes hebben die wij kunnen zingen. Ja. Nu hangt het er ook een beetje vanaf, omdat wij op zoek zijn naar een band of weer een nieuwe constellatie van onze band, zeg maar. Laten we dat even benoemen, dat punt, want dat is wel een belangrijke. Wij speelden altijd natuurlijk met een band. Ja, dat vond ik een heel leuk onderdeel van jullie Ja. koor. Ja. Want de meeste bands, meeste koren, die spelen met een band mee, Ja. zeg maar. Of Of a cappella. op zijn hoogst heb je iemand die dan nog eens Ook, piano ja. speelt of zoiets. Ja. Ja. Maar echt een volledige band. We hadden een volledige band en dat maakte wel dat we er een beetje uitsprongen Maar je als spreekt in de score. verleden tijd. Ja, die mensen zijn om uiteenlopende wijze zijn die ermee gestopt. En daarna hebben we wat advertenties gezet en er zijn een aantal mensen op afgekomen. En met een 3-tal zijn wij al begonnen om het een en het ander te oefenen. Want het is heel lastig om een band te formeren van mensen die elkaar nog niet kennen. Mhm. Dus over het algemeen ontstaan bands organisch, tenzij je Stock Aitken en Waterman bent natuurlijk. Maar over het algemeen ontstaat het organisch. Mensen ontmoeten elkaar. Hey, speel jij gitaar? Nou, ik speel drums. Zullen we samen gaan spelen? In ons geval is dat natuurlijk niet Nee. zo. We hebben een aantal muzikanten gezocht. En jullie, Dan moet je jullie gaan- opdracht is ook heel duidelijk. Want je moet We spelen die muziek nummers. maken Ja. voor een koor. Ja, En vaak in andere arrangementen denk ik ook dan wat Ja, ze misschien ja, gewend zijn. soms ook wel gewoon de arrangementen zoals ze bijvoorbeeld op YouTube staan bij het origineel. Mhm. Maar er is hier en daar wel eens wat anders. En soms speel je natuurlijk ook met andere muziekinstrumenten. En nu hebben we gelukkig een toetseniste, een bassist en een drummer gevonden. Alleen een gitarist. Dat zou Aha. wel heel fijn zijn. Een slag- en solo-gitarist? Of? Ja, iemand die het beide kan, want dat hadden we in het verleden. Hadden we. Maar als er zich 2 gitaristen aanmelden, waarvan er één een voorkeur heeft voor solo, En de andere slag? beggars can't be Ja, choosers. Oké. Nou, die oproep is bij deze gedaan. Oké. Waar kunnen ze zich melden? info@popkooreigenwijs.com. .com. Dat zullen we straks ook laten zien, dat mensen zich daar kunnen melden. Misschien is het wel leuk, want we hebben nu wat nummers. Jullie hebben wat verteld over de nummers en hoe je ze kiest. Om even te kijken naar een stukje wat jullie een potje aan het zingen zijn, zou ik maar zeggen. Het is Ik kan het niet alleen van de Dijk. Wel dat ik er wel was, maar jij niet.
Nou, het plezier en de eigenwijzigheid misschien spat er ook vanaf. Ja, dat kan je wel zeggen. Van dit nummer. Toen waren wij er nog niet bij, het is nou nog veel erger. Het is nou nog veel erger, ja. En het is van de dijk. En, nou ja, goed, wij zitten achter de dijken, dus helemaal actueel, hartstikke mooi. Ja. Hey, hoe gaan jullie nou te werk? Je hebt al iets verteld over hoe je mensen, zeg maar, hoe mensen zich voegen op een bepaald moment bij het koor. Je hebt iets verteld over de muziekcommissie, maar er komt vast nog meer bij kijken bij zo'n koor. Nou, sowieso moeten ze de tekst of het partituren kunnen ze downloaden van onze website. En dan is het de bedoeling dat ze thuis met een muziekband, zeg maar, band, zeg maar, dat ze oefenen. Maar partituren, moeten ze Dat van is noten lezen? Of, Nou, Nee, dat hoor. hoeft niet. Dat Nee, hoeft hoor. niet. Oké. Nee. Maar ja, ik zeg altijd van, ik kan ook geen noten lezen, maar je kan aan de partituren kan je zien of je omhoog of omlaag Nou, gaat. dat sowieso. Dan hoef je nog geen, en je kan, als je weet wat een rustteken is, dan er zijn ook maar dingetjes die je daar even weet. En daar kan je dan op inspelen. En daarbij krijg je de hele tekst krijg je ook te zien op de site. En die kan je gewoon downloaden, dan kan je gewoon thuis gewoon oefenen. En dan moet je jouw stuk zingen, want iedereen heeft klopt. de verschillende maar er is stemmen. per stemsoort zijn er aparte muziekbanden, zeg Ja, maar. Oké. er worden muziekstukken aangekocht, hè? Bijvoorbeeld via Chorus Online en dat soort dingen. Ja. Daarin staan de verschillende partijen. Er is gewoon een los tekstveld, dat gebruik ik altijd, want ik kan geen noot lezen en ik laat me daar niet door afleiden. En ik luister gewoon naar de partij, zeg maar, zoals die voor mijn stemgroep zou klinken. En nou, daar zing ik dan mee. Oké, En, dus je ik kan hoeft geen noot eigenlijk geen lezen. noten te Nee, kunnen lezen, nee, je hoor. kunt gewoon Nee. met... Oké. Nee. En de nummers zijn over het algemeen bekend. Bekend, ja. Behalve zo'n nummer als van de B-52's dan, wat je net Blijkbaar. zei. Dat is dan kennelijk niet zo bekend. Jammer natuurlijk, maar goed. Dirigent. Belangrijk natuurlijk, hè? Heel belangrijk. Ja. Echt Superbelangrijk. heel belangrijk. Ja, En we hebben een geweldige dirigente. oké. Ja. En hoe komen jullie daaraan? Nou, ze heeft eerst in het koor gezeten. En de dirigente van toen, die stopte ermee. En toen hebben ze gevraagd aan Christine, zo heet ze dan, of zij niet wilde dirigeren. Tijdelijk, hè? Tijdelijk, Was het, hè? ja. Tijdelijk, ja. En nou ja, goed, toen op een gegeven moment heeft ze van het koor het aanbod gekregen om cursussen te doen. En dat heeft ze toen gedaan en sindsdien is ze onze dirigent. En mist ze het dan steekt niet er om zelf te ontzettend zingen? veel tijd in. Nou, ze zingt zelf ook nog. Ja, en ze ze zingt zingt partijen zelf. voor ons in ook nog. Ja. Oké, En En als ze zelf niet meer- zingt, maar ze playback alles, Ja, echt alles. als je de tekst niet weet, moet je Nee. gewoon naar Christine Ja. kijken. Dat is Ja. geweldig. Oké. Ja. Maar vindt ze het dan niet vervelend dat ze zelf niet meer zingt? Als ze het al vervelend zou Op het podium vinden, bedoel is ik het dan? niet te merken. Nee. Oké, Nee. dus ze heeft Het ook is, echt lol in de ja. dirigentschap, zeg maar. Denk het wel. Het is echt... Hoe belangrijk is een dirigent in ja, een koor? dat Ik is denk- de levensader van dit koor. Ja. Ik denk 75%. Nou, Denk 80. dat is misschien Ja. in Ja. dit koor is het echt Ja. ik denk de belangrijkste factor is... het is gezellig samen, maar zonder Christine zou we nergens zijn. Wat doet een dirigent in zo'n koor wat haar in dit geval zo belangrijk maakt? Punt 1, ze is de grote karttrekker. Ja. Zij zorgt ervoor dat de liedjes op de website komen. Ze zorgt ervoor dat de arrangementen klaar zijn, aangekocht worden. Ze zorgt ervoor dat er orde is tijdens... Want het is net een kippenren hoor, als ze beginnen. Ik geloof het. Ja, dat mag ik gewoon zeggen. Ja, En, voor mij wel. maar zij houdt op een hele correcte manier houdt ze orde, zonder dat het schools wordt. Het blijft gewoon leuk. En je merkt aan haar ook gelijk als dingen gaan... soms moest ze er echt wel aan werken om ons allemaal in dezelfde richting te krijgen. En gewoon ook haar voldoening is dan ook gewoon zo aanstekelijk Als om het te lukt. zien als dat Ja. lukt. Ja, het is... ik ben zelf in een vorig leven, tenminste nog steeds eigenlijk, ik ben instructeur van beroep. En zij is dat in wezen ook, hè, want zij zorgt ervoor dat wij een bepaald iets gaan produceren. En ik vind het altijd heel leerzaam om naar haar te kijken. Nou zag ik ook dat jullie een geluidsman hebben. En ik denk dat is vaak nog wel het meest
ondergewaardeerde Ja. beroep bij heel veel dingen. Ja, dat is nu tijdelijk, omdat we geen koor hadden, geen band hadden. Is de drummer, Mario, die helpt ons ons geluid, die helpt met geluid als we een optreden hebben, zeg maar. Ja. Oké. Ja. Maar Mario is gestopt om onze drummer te zijn. Want hij heeft 2 fases meegemaakt. Band 1.0 en 2.0. Ja. En om nog eens een keer een 3.0. Ja, Daar had hij geen zin nee, meer. ja, op een gegeven moment dan doe je hetzelfde liedje nog een keer. En dan, maar hij is nog wel heel erg betrokken bij het koor. Ja. Oké. Mis ik nou nog onderdelen van het koor? De choreografie, hoor ik ook altijd. Mijn broer zit ook in een koor. Dat is een gevoelig punt. Dat is een heel gevoel. Dat begrijp ik van hem ook, ja. De baritons, dat spreek ik voor mezelf, de baritons, het grootste gedeelte heeft een broertje dood aan choreografie. Ja, sterker nog, ik fungeer het beste in stationaire vorm. Ja. Maar Dat Maar zie de je ook andere wel die- als koren soms optreden, vind Ja. ik zelf. Sorry Ja. dat ik dat zeg. ja, soms dan is het een beetje onbeholpen bewegen. Ja, nee, maar ook wel omdat mensen zoiets hebben van, wat doe ik hier nou eigenlijk? Ik wil gewoon zingen. niet Ik wil dansen. gewoon zingen, ja. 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 Maar er is wel, we hebben het, 2 dames denk ja, ik, hè, ja. die de choreografie doen. En nou, er zijn best leuke dingen komen eruit. Maar Ja. ja, de baritons die... Die onttrekken zich een Nou beetje ja, van- wij zijn een beetje, zie je het, wij zijn ook qua Stabiele stemgroep factor. zijn wij een beetje de fundering en daar Ja. kan de rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje de fundering. Oké. En jullie zochten nog baritons, begreep Ja, ik, hè? Dus, maar Man die en kun- vrouw. Man of vrouw, die Ja, kunnen niks zich uit. ook... Bassen mag ook. Bassen, oké. Ja, Die kunnen zich bassen ook weer mag melden op dat e-mailadres. Op hetzelfde wat je net e-mailadres, ja. noemde. Ja. Wat was nou voor jullie het leukste, voor jullie tot nu toe, want jij zit er nu 2 en 3 jaar bij, het leukste optreden, het meest memorabele optreden? Het Scheldentheater. Ja? Ja. Oké, dat Dat hoef was je niet ons over te jubileum. twijfelen. We waren 26 jaar bestonden we, omdat eigenlijk door corona is het jaar uitgesteld. Ja, ja, ja. Dus dat was bij 26 jaar. En we hebben ruim een jaar aan voorbereiding gehad. Nou, wel bijna hè? een jaar. Ja, ik denk na de vakantie begon. Ja, een regisseur persoon, aangetrokken. ja inderdaad, een Ja. regisseur van buitenaf. Ja. En die heeft de trein op de rails geholpen, zeg maar. En ondertussen ook nog meegezongen tijdens het optreden, het ja. optreden. Dat Ja. was in het Scheldentheater. Ja. En dat was bijzonder leuk. Ja. Is dat voor jou ook jouw hoogtepunt? Nee, zeg want maar, in het koor? ik had toen wat fysieke omstandigheden waarom ik zelf niet mee heb gedaan. Maar ik was er wel bij voor de moral support. En mijn vrouw, die zingt ook in het koor, die was er ook bij. En wat vond jij het leukste optreden? Wat bij jou is blijven hangen? nou, wel dat. Oh, toch Want ook wel. je ziet iedereen... Kijk, dat optreden in het theater was iedereen ook helemaal spik en span. Er was zelfs visagie geregeld voor de dames en van alles en nog wat. En, Niet alleen de dames, ook de heren. ja, dat heb ik geblokt. Ja. En nou ja, goed, in ieder geval, dat was... Weet je ziet die mensen allemaal boven zich uitstijgen en Ja, dat was heel erg boven leuk. zichzelf uitstijgen. En, Ja, dat klopt, ja. ja. Nou, En jullie, het was de eerste keer dat ik mijn vrouw in make-up zag, in 35 jaar. Nou, daar is dan ook weer goed voor. Nou, jullie treden natuurlijk best vaak op. Ik las dat jullie naar de Kirken gaan, het Middelburg Folklore, dat Ja. festival. Elk jaar, ja. Muziekdag in Terneuzen, dus er staat weer van alles op de rit voor jullie. Maar als er nog mensen zijn die jullie willen inhuren, dan staan jullie er altijd voor open, begrijp ik, hè? Zeker. Ja hoor, dat Ja. is... Het moet natuurlijk te doen zijn met de rest van, of iedereen natuurlijk kan. Ja. we zingen wel eens met minder natuurlijk. Ja, met minder swingen ook wel eens, ja. Ja. Nou, JP en Marie, ik wil jullie bedanken voor jullie enthousiaste verhaal. En blijf vooral zingen. Volgens jullie eigen zeggen is het ook heel gezond. Ja. Beste kijkers, als u nou denkt van ja, ik wil ook gewoon gezond worden, of gezond zijn. En ik vind zingen ook eigenlijk wel leuk. Of gitaar spelen. Ze zoeken nog baritons, mannen en vrouwen. Bassen, kan ook nog. En een gitarist, of 2, mag ook, een slaggitarist en een solo-gitarist. Dus meld je vooral aan. Het e-mailadres komt hier en het www-adres waar je kunt zoeken ook. En ja, ga gewoon eens kijken bij een repetitie, zou ik zeggen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.